maar durf ik. Kijk, blues is ook. Ik studeer nooit wat in eigenlijk. Ja, soms heb je een dingetje wat je moet je even samen doen met iemand, weet je wel, met andere, met een collega. Een riffje of zo, maar mijn wezen studeert nooit wat in. Dus ja, ik ben heel erg afhankelijk van de sound, zeg maar. Dan moet je ook kunnen kicken om continu weer een nieuw avontuurtje aan te gaan, zeg maar. Ja. Ja. En je had het net ook over toen je opgroeide in het oude gezin, zeg maar. Hoe was het daar om te overlappen op, maar hoe was het om toen zeg maar, met blues aan te komen? Was dat, is dat oké? Okay? Ja, nou kijk, met eerste kennismaking met blues is het, toen was ik zelf helemaal niet zeg, bewust van instrumenten of zo. Maar mijn moeder vond dan altijd St. Louis Blues van Louis Armstrong, vond ze te gek. Dus de naam blues kende ik al van ik weet niet eens hoe het nummer gaat, trouwens, moet ik eerlijk zeggen. Maar dus dat was al mijn eerste kennismaking met de naam blues. En bij ons thuis werd heel veel rock'n'roll gedraaid, Chuck Berry, Little Richard. En ook veel country trouwens, maar het is toch wel verwant, hè? Want er is eigenlijk een beetje de bluespeler en denken dat ja, country en blues, dat, hè, die zwarte bevolking had niks met die redneck muziek, maar dat is onzin. Dat ging heel erg, die segregatie in Amerika is eigenlijk pas vanaf de jaren eigenlijk met de dood van Martin Luther King is dat heel erg in gang gezet, zeg maar. En daarvoor viel het, ja, ik bedoel, ik zeg niet dat ze heel makkelijk met elkaar omgingen, omdat het natuurlijk wel een hele strenge rassenscheiding was, maar het was niet zo, zeg maar, zo heel erg gepolariseerd als wij hier willen denken. Dus de zwarte speelden de countrymuziek en de blanke speelden de bluesmuziek en ze speelden ook met elkaar. Vooral in rond Memphis en zo, dat er heel veel zeg maar intercultureel. En hoe ging dat in het oosten van jouw omgeving? Noorden, hè? Dus ik ben in Assen geboren en ik woon al heel lang in Groningen. Ja, kijk, in Assen dat is natuurlijk. Laten we eerlijk zijn, is toch wel de bakermat van de Nederlandse blues geweest. Ik bedoel, met QB en de Blizzards, als Harry Musquet dan, en QB dan vooral als voortrekker van het Nederlandse blues gebeuren. Eigenlijk door Harry een beetje zoals het John Mayall van Nederland, zeg maar. Die functie heeft hij een beetje gehad. En, dus ja, in die zin ben ik natuurlijk ook wel met blues groot gebracht, zeg maar. Omdat ja, in Assen was dat nou eenmaal heel veel en in Drenthe later ook wel. En toen ben ik naar Groningen. Groningen is geen bluesstad. Sorry, Groningen. Maar oké, dat ik denk, dat is, zo staat het ook niet bekend. Maar ja, goed, ik ben zelf toch de laatste 25, 30 jaar ben ik eigenlijk in de blues verzeild geraakt. En daarvoor ook. Ik ben begonnen met blues. Toen ben ik een poosje rock'n'roll gaan spelen en ook wat hard rock. En toen ben ik weer teruggekomen bij de blues. Ja,